Nadat een man die wat een betiege indruk maakte hem justerjong meldde hier bij het adres achter mij, ging het goed mis. De deur wat iepen en de man die het iepen die wat delstutsen. De helptjensten nu er gauw bij en het zorgen voor een soort opspoor. Het is zo'n mooie rustige buurt. En dan in één krijg je zochts een keer. Dat zei ik, we zitten hier 54 hier en nooit wat gebeurt. Want wij zitten hier het langste zo'n beetje op de dik, maar nooit wat gebeurt. En nou in één krijg dit. En het komt wel heel erg dichtbij, er zitten maar 3 huisjes tussen. En toen een fleurige vent, hij ziet bij toneel en hij ziet er wel in en zo. En altijd wel in voor een grapje. Weer een leuke vent. Ja. Nou, en achterna hadden we dat hij dus eerst bij de buurman aanbellen hier en die is meegegaan, begreep ik. En toen die buurman die nou doorstutsen is, die er doorhiep. En die werden direct stutsen, die had geen kans aan. Een soort opspoor dus in dit rijstige buurtje, een soort helptjensten die hier op dit plak aankwamen. We zien nog even waarom, hoe dat krijgt gong, Juster Jong. Het is roenwaar jelve alven als de vertochte maar geweld de wenning van de 60-jarige bewenner binnenkomt. Voorafgaand aan het steekincident heeft de verdachte, voor zover mij nu bekend, aangebeld bij deze woning. Deze is ook binnengelaten. En er stond direct een worsteling. En daarbij heeft een steekincident plaatsgevonden. Een tweede bewenner, een 29-jarige man, rekt het verwoenen. De politie had een man van 30 jaar uit Drachten aangehouden. De verdachte is tijdens de worsteling ook gewond geraakt. En deze 30-jarige man uit Drachten is ook overgebracht naar een ziekenhuis. De politie had al vlug de stritten afsletten en onderzoek dienen. Bij dat onderzoek is een auto ontroffen die de vertochte mogelijk broekt had. Van wie dit voertuig is, dat zal nader worden onderzocht. Maar wij gaan ervan uit dat dit voertuig verband houdt met dit incident. Dat zal ook worden onderzocht op sporen. Wat de aanleiding is van de stekpartij is nog net duidelijk.